En dat gebeurde al traapjend op een 10-persoons picknickfiets terwijl jou er binnen staat. Oer verkeersthema's. Bij gelijks от sms'en op de fiets ik strafbaar worden moet. De enige manier om het tegen te houden is boete, anders heeft het geen zin. Ja. Nee. En het argument dat is precies hetzelfde ergens iets voor de fietsen houden, ben ik het helemaal mee eens. Ja. Ik heb het idee dat de politie het al heel moeilijk vindt om bellen in de auto aan te pakken. Hè? Ja. Dus ik denk niet dat ze er zitten te wachten om ook, Nou ja, als ook fietsers nu... Misschien ook headsets of zo, dat je dat soort dingen kan doen met fietsen. Ja. Wat vind jou het slimste in het verkeer wat er gebeurt? Het gevaarlijkste? Dat sommige mensen bewust steeds te hard rijden. En dat maakt niet uit of het op de fiets is, of op de brommer, of met de auto. Mensen houden je toch een klein beetje aan de snelheid. Het Fietsersboen had studenten van de Noordelijke Hegeskwal al jou het opdracht doen om de campagneposters en spotjes te maken over de belangrijkste risico's. Die spotjes zullen in de bioscoop te zien wezen. Je verleent voorrang. Mag dat? Wat we ook vaak tegenkomen is dat racefietsers schreeuwen of hard langs oudere fietsers rijden die daar heel erg van schrikken. Met tot gevolg soms een ongeluk. En wat we ook wel zien is dat jongeren of studenten met z'n 3 of z'n 4 fietsen en de ouderen ze niet kunnen inhalen of erachter moeten blijven. Ja, dat zijn gevaarlijke situaties die we graag voorkomen. Je gaat even aan de kant. Mag dat? Ouderen hebben zelfs ook een verantwoordelijkheid. Sommige ouderen klimmen op een elektrische fiets. En die weten bij God niet waar ze op stappen. Maar is dat van En er is maar één stand en dat is zo hard mogelijk. Die skeuren ik door het verkeer in. Ja. En als je remmen moet met zo'n ding, dan wordt het heel anders. Hey, heb ik nog een vraag? Is zo'n picknickfiets ook niet gevaarlijk? Kees rijdt, hele goede vraag. geen enkel risico. Gelukkig is het geen bierfiets. Maar laten we zeggen, er moeten er niet te veel van rondrijden.